Bij Medisch Centrum Jan van Gooien wordt laagdrempelig specialistische zorg geleverd. We zien dat mensen snel op de polykliniek terecht kunnen voor alle KNO-klachten. En daarnaast worden ze op een persoonlijke manier geholpen. Mijn collega heeft zich echt op de slaapapneu toegelegd. Ik behandel specifiek veel patiënten met neusklachten en doe veel aangezichtschirurgie. En we zien ook veel mensen met oorproblemen. Ik heb sinds mijn jeugd een oorperforatie die niet dichtging. En in de kerstvakantie was ik in Brazilië. Toen werd ik plotseling door een enorme golf het strand opgekwakt. En toen dacht ik al, oh god, dat gaat helemaal mis. Dus ik had een oorontsteking. En ik belde op naar de Jan van Gooien en ik kon de volgende dag komen. Meneer Spierings kwam met een hardnekkig oorprobleem. Hij had een fikse oorontsteking. Die is natuurlijk meteen behandeld. Maar uiteindelijk is ook op korte termijn een hoortest gemaakt. Zijn kweken afgenomen en is in het OVG een CT-scan van zijn oor gemaakt. Ik ben geholpen door dokter Vermeer. En het was een ontzettend prettig contact. Eerst kreeg ik een druppelkuur, maar dat hielp niet. Toen heb ik een antibioticumkuur gehad. De dokter heeft nog een scan laten maken van mijn oor, want ze vertrouwt het niet helemaal. En successievelijk is het dankzij de behandeling helemaal goed gekomen. Uiteindelijk is meneer natuurlijk teruggekomen voor controle, waarbij het oor veel rustiger uitzag. En gelukkig kon ik meneer toen geruststellen ten aanzien van zijn hoortest, omdat er geen permanente gehoorschade bleek te zijn opgetreden. Nou, voor mij is de Jan van Gooien kliniek altijd een eerste optie. Dat komt in de eerste plaats door de snelheid waarmee je opgeroepen kunt worden, door het prettige gebouw, wat absoluut niet doet denken aan een ziekenhuis. En de professionaliteit van de artsen en het ondersteunend personeel.